Beer Tube, what up? Met enige regelmaat zeg ik dat pilsners niet bepaald een plek hebben op dit kanaal. Zelf niet de grootste liefhebber. Differentiatie aanbrengen in mijn smaakbeleving vind ik ook heel erg lastig bij de ondergistende bierstijl in het algemeen. Maar zeker in dingen als een pilsner. Maar toch doet zich bij tijd en wijle een momentum aan, waardoor je er eigenlijk niet echt aan kan ontkomen. Althans, dat is mijn bescheiden mening. In dit geval zou je denken, oh, een tafelflesje, is dat nou zo bijzonder? Het nieuwste biertje, de Sale di Mare, is dat nou zo bijzonder? Nee, zeg niet per se. Denk ik dan, geen idee of die tafelflessen makkelijk verkrijgbaar zijn. Ik ben er niet voor in de markt. Ik kreeg hem toebedeeld van een senior. Met dank daarvoor. En met de kanttekening dat dit, waar natuurlijk het bier volgens traditioneel, authentiek recept gebrouwen wordt, maar dat dit ook het daadwerkelijke origineel zou moeten zijn. Uit het land van herkomst, de Italiaanse variant van Birra Moretti. Dit bier wordt volgens mij tegenwoordig gewoon in Renswoude of in de rook van Renswoude onder de vlag van Heineken gebrouwen. Dit valt natuurlijk ook gewoon onder de vlag des Heinekens, alleen dan wel wat meer op locatie, zo te zeggen. Dus laten we eens gaan kijken hoe de bieren zich tot elkaar verhouden. En als kerst op de taart pakken we dan ook gewoon die Sale di Mare mee. Want we zijn er nu toch, dacht ik zo. Deze zetten we even aan de kant. Die komt dadelijk wel letterlijk ter tafel, zo te zeggen. Doen we het nu even zo. We beginnen met het reguliere bier. Dat is een bijzonder matig sisje. Nou haal ik de dopjes ook nog eens door elkaar. Heerli de Peerli, zo te zeggen. Nederland, Italië-land. Hartstikke idee. Zo. De presentatie valt in ieder geval voor mij niet direct een onderscheid te maken. Bij de bieren zijn op eenzelfde manier helder te noemen. Koolzuurbeleving is hier misschien wat trager. En ik heb het idee dat de bubbeltjes wat kleiner zijn. Maar ook daarin grote overeenkomsten te zien. Dus misschien dat het wel gewoon helemaal niet zo'n moeilijk werk is voor Willem van Waasbergen als Global Headmaster Brewer. Om die kwaliteit te borgen doorheen alle landen. Of gewoon een strak staaltje werk natuurlijk. Laten we eens kijken wat er in Nederland van geworden is. Gewoon hele subtiele vluchtige geuren. Vooral wat moutig en klein. Wat ik altijd wel een citrustintje, fristintje wil noemen. Maar buiten dat niet heel veel woorden om aan vuil te maken. Dus laten we hem gewoon gaan proeven en de smaken het woord doen. 4,6% aan alcoholen. Houdbaar tot oktober 2023. Letterlijk, wat zal het zijn? 14 april in de supermarkt aangeschaft. Proost. Eerste keer dat ik een Birra Moretti bewust drink, zeg maar. Niet gewoon vluchtig on the side voor de bij. Maar die wat mout op begint, is hij toch enigszins bitter. Het is geen bitter bier. Absoluut geen bittere pilsner. Geen IPA bitters, weet je wel. Dat kan ik hoef niet te verwachten. Oké. Maar wel gewoon fijn bitter. En ondanks dat hij ook wel wat frisser is en ook wel wat dunner, toegankelijk, doordrinkbaar aandoet, zorgt dat bittere randje er toch voor dat hij niet per se mega doordrinkbaar is, voor mij. Dan gaan we naar het neusje van het origineel. Natuurlijk wel in een andere bottel gegoten, dus daar zal ongetwijfeld een verschil in zitten. Dit is dat deze wat zoeter, wat muffer aandoet. Terwijl zijn houdbaarheid dan juist weer tot november 2023 is. Maar ja, ze kunnen daar natuurlijk ook andere
getijden aanhouden tussen de Italiaanse en de Nederlandse variant. Dit bier heb ik al wel weer een goede 6 maanden in huis, denk ik. Proost. Met dank aan Senior. Eveneens 4,6% aan alcoholen. Maar dan als het goed is met als land van herkomst Italië. Proost. En natuurlijk, het kan de bottle variant zijn. Het kan misschien toch iets van leeftijd zijn. Ik heb geen idee wanneer dit de supermarkt ingekomen is natuurlijk. Dus dat is voor mij gissen. Ik vind hem inderdaad zoeter. Maar ik vind zijn bitterheid complexer. Misschien iets milder. Waardoor ik dus zou verwachten dat hij misschien wat ouder is. Maar het brengt net wat meer fruitige tonen met zich mee. Waar dit echt een redelijk scherpe bitterheid is. En niet heel veel meer dan dat. Hij blijft wel fris, maar die bitterheid is toch echt zo'n typische pilsbitterheid. Waardoor ik dus vroeger, en nog steeds niet per se de grootste liefhebber. Maar vroeger echt een afkeer had jegens pilsner. Tegenwoordig drink ik IPA's, dus hè. Hoe kan de tijd keren? Maar deze biedt in zijn bitterheid veel meer fruitige karakters. Maakt het een veel frisser bier, in ieder geval een fruitiger bier, maar door zijn mate van zoetheid neemt het frisse weer wat af. Ja, het blijft wel een fruitig bier, het blijft wel een zoet bier, maar het echte doordring frisse gaat er bij deze weer juist vanaf. Mocht ik dan een voorkeur uit moeten spreken tussen een van deze twee, zou het voor mij wel die Italiaanse variant zijn. Of dat ook blind het geval had geweest, of dat dit een stukje bevooroordeling is, omdat ik wil dat het origineel, authentieker, mooier, verfijnder smaakt. Ja, dat blijft altijd gissen natuurlijk. Enfin. We hebben ook nog een nieuwkomer, eveneens uit Nederland. Zoeterwoude trouwens, geen Renswoude. Hoe kom ik bij Zoeterwoude? Hoe kom ik bij Renswoude? Wat is Renswoude? Ja, mocht je het weten, drop het even in de comments waarom ik Renswoude misschien zou moeten kennen. Dop je een stuk zeevolle zou ik bijna willen zeggen. Krijg je echt een beetje die vibes bij die je in zo'n strandtent hebt, zou ik maar zeggen. Hetzelfde soort glaasje. Kijken of dit een ding is. Laat zien, flatsie. Ik denk dat deze wat troebeler is. Terwijl het volgens mij in basis toch hetzelfde bier is. Ik moet zeggen, ik heb me er geen zin in verdiept. Wat het zou moeten zijn. Sala di mare, ik verwacht iets van een toevoeging van zeewater als zijnde brouwwater of zo. Laten we eerst naar de neus kijken en dan dieper in het flesje duiken. Ja, de neus doet echt heel weinig voor elkaar onder voor mij. Dit is natuurlijk een ruime schuimkraag die het neusje enigszins verstopt. Nee, dit is potato potato. Laten we hem gaan proeven. Oh, oké. Okay. 5,5% aan alcohol tegen 4,6 van de Ricetta Originale. Begin ik bijna te twijfelen, zal dit dan een blondbier zijn in plaats van een pilsner? Zien we zo wel, we gaan hem proeven. Proost. Long story short, voor mij is dit wel de fijnste van de drie. Deze heeft nog wel die scherpe bitterheid, maar ik heb wel het idee dat die wat ronder is, wat toch wat complexer. En waardoor die enigszins naar deze variant toe gaat. Maar waar koolzuur natuurlijk een smaakdrager is, is zout dat ook. Waarom zit er in eigenlijk bijna ieder gerecht wel zout verwerkt? Omdat het gewoon een smaakversterker is. En misschien is dat precies wat hier gebeurt. Dat het gewoon het geheel eleveert. Dat kleurtje
blijf ik ook bijzonder vinden. Even kijken. Birra Moretti, Salarimare. Hun puur en ongefilterd. Oké. Okay. Deze twee zijn denk ik dan gefilterd als ik ze zo zie. Ongefilterd kwaliteitsbier met een vleugje Italiaans zeezout. Om de smaken van hop en mout te verrijken. Ja, ik had het label kunnen schrijven. Ik kan je vertellen, ik heb het echt niet gelezen. Enriched with Italian sea salt for enhanced flavor. Ja, dan ben ik wel blij. Kijk, soms lees je een label, maken ze niet maar wat op het label staat. Hier heb ik geen label gelezen. Ben ik blij dat het label achteraf staaft wat mijn smaakpapillen daadwerkelijk ontdekken. Het ongefilterde denk ik ook wel dat dat iets van extra karakter nog meegeeft. In toch die restproducten die er nog in zitten. Het zal allemaal subtiel zijn. Maar uiteindelijk is het die finesse die het geheel maakt. En dit maakt dit. Kijk, deze gaat bijna een pils af voor mij. Hij is zeker zoet. Hij is fruitig. Hij is ook nog fris. Ik heb wel het idee dat deze de moutigheid het meest ook naar voren laat komen. Kijk, het is ook wel zo. Voor mij is deze 1,19 fles of zo en deze 1,25. Dus is het dan. Nee, dat lijkt me sterk trouwens. Dat is wel heel duur voor een pils, toch? Maar volgens mij heb ik het echt betaald. Ik zal het even in de comments hieronder droppen wat de exacte prijzen zijn. Maar wat ik wil zeggen. Ik wil zeggen, hoe zou dit zich verhouden tot pilsjes die ik met enige regelmatige basis drink. Maar dan wordt het prijstechnisch. Ik heb het idee dat ieder pilsje wat ik drink meestal rond de 60, 70 cent zit. Maar dan wordt het prijstechnisch zeker niet interessant. Dus als je prijs-kwaliteit-verhouding dan weer gaat kijken. Waar ik pils vooral functioneler van aard drink. Als je begrijpt wat ik bedoel. Dan denk ik van, moi, dan is het weer niet gunstig. Maar qua smaakbeleving, zeker in dit gezelschap, komt die Salarimare. Voor mij, verrassend genoeg, toch als voorkeursbiertje uit de bus. Wat dat betreft heb ik daarmee voor deze drie bieren ook wel gezegd wat ik wilde zeggen. Voor nu zou ik zeggen, ajeto. Bedankt voor het kijken. Hopelijk tot een volgende video. Proost.